Hey, ik ben Astrid Kikkel en 16 jaar en woon in Nederland, I guess. En ik kom dus binnenkort een aantal vlogs met een bepaald onderwerp waar ik het dan zo over hebben. Zo, bijvoorbeeld over Michael Jackson, wat er is gebeurd op 25 juni, wat jullie allemaal wel hebben gehoord. Het is erg tragisch, but anyway, ik heb bijvoorbeeld daarover het onderwerp. En ik zou graag een reactie erop hebben van jullie allemaal. Wat jullie ervan vinden, of jullie het hem gunnen dat hij rust heeft, of hoe het anders had gemoeten met hem, en dat soort dingen. Ik probeer zoveel mogelijk van jullie reactie erop te reageren, persoonlijk, stuk voor stuk. En ja, dat was het eigenlijk zo'n beetje. Voor meer vragen moet je gewoon mailen, I think. Zo, dat had ik eigenlijk te zeggen. Zo, zie jullie snel en God bless you all. Thank you.